De topsportstatus is tiergewichtig voor Tialf. Daarmee krijgt het Heerenveen de garantie dat alle internationale toernooien daar houden worden. De KNSB en de sportkoepel NOC-NSF hebben bepaald dat Heerenveen, Zoetermeer en Almere er maar om strijden moeten. Maar die laatste plakken kunnen het vergeten, zei de commissaris van de Koninginnen John Jorritsma. Die ben kansloos. Wij als Safvolle wij hebben wel al 3 jaar met waanden, wel een mooie business case opgebouwd. We hebben de financiering, de exploitatie hebben we doen. Ik moet nog maar zien dat er bedrijven binnen die zeggen van wij lezen daar 50 miljoen in. Dat hebben wij als provincie dien. 50 miljoen lezen wij in. Nou, dat moet nog zien. De strijd om de topsportstatus maakt het een soort los bij ondernemers, bestuurders en oud-topsporters. Oud-bondscoach Henk Gemser had er geen goed wat voor oer. Geneuzel. Want? Die KNSB maakt veel jeder maakt dus een kaimaatje. En datgene wat ze nou doen is alleen nog maar politiek. De provincie had in december 50 miljoen euro beschikbaar gesteld voor de nijbouw van Tialf. Maar om de topsportstatus te krijgen, moet er een tweede baan bij komen. Dat de professionals alle dagen in het hier op trainen kennen. Die tweede baan kost het nog eens 24 miljoen euro. Jorritsma is intussen met de lobby bij ondernemers begonnen. In april volgt hij er meer parteren. Dat zijn grote ondernemers. Hoeveel? Dat zal een tiental zal wezen. Maar er zijn ook allerlei mooie combinaties mogelijk van Friese bedrijven die zich verenigd gaan. En die zeggen van wij kunnen ook te keer wij een mooie uitstel doen. Nou, die ben ook van harte welkom. Op 28 mei wordt bekend welke baan de topsportstatus krijgt.